Beveiliger Twan, de Lidse gouden sammofoon is vergeven. Er hoeft niks meer te bewaken. Ja, jullie hebben allemaal vragen over dich. Ze vinden dich heel mysterieus. De 6 geen woord, ze hebben een strak gezicht. Ik vind nu wel tijd waren dat we eigenlijk de persoon achter Twan gewoon onthullen. En dit is het moment, dingig Twan. Twan, ten eerste, kent zich kallen. Mogen we weer lachen, Riaal? Ja, eindelijk! Leuk, hé. Je kunt geluid uit. Fantastisch. Nee, ik vond het hartstikke leuk. Ja. Hartstikke leuk. Een beetje te serieus moeten kijken soms, maar... Ja. Je hebt zijn rol echt fantastisch gespeeld. Gedaan? Ja, echt Gelukkig. heel goed. Gelukkig. Afgelopen week hebben ze vast en zeker heel veel reacties gekregen. Ja, heel veel, ja. Ook goed werk in de sportschool. Ja. Ah, leuk. Wat zei ze dan? Ja, ik ben natuurlijk best wel makkelijk te herkennen, ook aan de tatoeage in de nek. Ja. Dus dat is best wel na de eerste keer al meteen opgevallen, zeg maar. Ja. Heel veel klanten, heel veel sporters, echt veel leuke reacties gegeven, dus dat was echt leuk. Ja. Ja. Wat volgens mij het allerleukste van de afgelopen weken? Ja, toch wel ook de vreugde van de lui te zien, de enthousiasme, hoe met de lui meedoen, vond ik erg leuk. En om dat samen met Ug te verwezenlijken. Oh, erg leuk. Ik heb me erg geamuseerd, ook al mocht ik niet lachen op de camera, maar ik vond het erg leuk, ja. Ja. Mag ze vaker doen? Je kan toch lachen, ja. Ja. Soms. Ja. Ja. Maar kan ze nog normaal boodschappen doen? Kan ze normaal over straat? Nee. Nee? Nee, helaas niet. Dat is gewoon verhoezen nu. Moet volgende week naar Hollywood ook. Ja? Ja. Oké. Krijg zo'n staar in de stoep ergens. Ja. Nog Brad Pitt de groetjes, hè? Ja, Vin Diesel gaat binnenkort met pensioen, dus Ja, dit is wel een beetje de Limburgse Vin Diesel, hè? misschien wel, ja. Ja. Te gek. Ja, nogmaals complimenten voor die rol.